Renske en welkom bij een nieuwe episode van... Oh, dat was close. Van Survivalist. En ik spawnde net in. We spawnen iets later, maar dat maakt niet uit. Want het is echt pas net begonnen. En ik heb een 2-bar. Dat maakt het al net een stukje fijner. Het is heel grappig. Ik heb hiervoor 1 potje gespeeld. Maar 1 potje. En er zat iemand in de grond te glitchen. Ik weet niet hoe dit voor elkaar kreeg. Ik weet niet of het bekende glitch was. Maar het is gewoon grappig dat ik 1 potje speel. En dan kan gelijk een glitcher hebben. Iemand zit achter me aan. Oké, okay. Schiet dat ding, ik weet niet wat die dingen doen. Ik kan het nooit in mijn eentje verdedigen, twee kanten. Maar in ieder geval, die map die ik net speelde als raid. En heb je zeg maar, als je door die voordeur gaat, loop je een stukje naar beneden. En iemand liep daar dus onder de grond. Onder een beton. Oké, okay, moet weg. Oh, en ik had dubbelkill. No, die zit achter me. Oh, dit was zo eng. Oh, ik kan een double kill met die mine. Holy shit, ik moet die weer. Oké, ik ben fucked. Ik speel 1 keer en ik word al gelijk over woest, jongens. Oké, dat was een lekker begin. We doen 3 matches per video. Dat deden we altijd, volgens mij. Dit was een hele korte ronde. Maar dan zullen we zo meteen wel in de volgende match wel weer opmaken. Volgens mij zit het er al op, of niet? Oh nee, heeft double kill. Waar de fuck is hij bent? Zeg niet dat hij ook al aan het glitchen is, hè? En Sal is niet... Oh, oké, hij zit. Ah, no, ik was het te laat. Ik denk, Sal is weer niet zo zijn. Ik had gehoord dat ze die ene glitch wel hadden gepakt. Ja, ik weet niet eens hoe die map heet. Ik kan niet eens de map zeggen. Er was zo'n map waarbij zo'n glitch zat. Waarbij je uit de map kon. En die was uiteindelijk gepatcht, hoorde ik. Want dat was echt een vloek in effect. Maar ik zie jullie in de volgende match. Want deze match was echt zo kort. Wat de fuck. Nou, onze tweede match is op Detroit. En, oh shit, daar loopt Roy. En ik ben benieuwd hoe Detroit gaat. Want ik vind dat wel een leuke map. Maar of het echt een ideale map is voor effecten, ik weet het eigenlijk niet. Ik heb geen flauw idee. Waar moeten we eigenlijk heen? Waar moeten we heen? We gaan op... Nee, dit is sowieso stom. Ik ga hier op... Ik ga hier op dit hek staan. Kijk of ze... Je weet gewoon dat ze... Ah, hij had me al bijna. Ik kan zeggen, je weet sowieso dat ze ook van achter kwamen. Toevallig dan nog net niet. Maar dat was geen goede spot. Waar gaan wij staan? Ik denk sowieso links in de hoek waar iedereen staat. Of iedereen, 2 mensen. 2 mensen in de lobby. Maar volgens mij is het de beste spot om te staan. Daar ook, waar zij zitten. En ze hebben hier gewoon een heel fucking kamp gebouwd, jongen. Holy shit. Oké, weet je wat? Ik schiet daar een paar van de dingen neer. Op zich, net had ik er kills mee. Dus wie weet dat ik er nou ook kills mee kan krijgen. Want ik kan me herinneren dat die dingen best wel slecht waren. Maar als ik er net een double kill mee krijg, dan hoor je mij niet klaar. En ik ga... Ik weet niet of... Ik wil eigenlijk hier in het hoekje... Oh, ik heb weer een kill mee. Ik wil hier in het hoekje staan. Maar als hier over de dingen heen springen, dan zie ik ze niet aankomen. Dat is ook niet echt handig. Ik denk als ik hier ga staan, ben ik een schietschuif. Oké, we gaan hier. We gaan hier staan. Niet handig. Niet handig. Oké, kom maar. Kom maar. Ik denk dat het achter mij veilig is. Ik denk dat het serieus achter mij veilig is. Ik heb friendlies. Er staat er een bovenop die fucking deur. Oh shit, achter mij. Mensen dood. Holy shit. Nou, 2. Dit is zo fucked up. Waar zijn al die mensen? Oké, waarom ben ik in mijn eentje? Is iedereen altijd zo snel dood in deze game? Of in deze game? Überhaupt. Double kill! Hoeveel kills zijn? Volgens mij hebben we serieus al veel kills. Ik blijf gewoon springen, dat is misschien moeilijk om te knijven. Maar ook moeilijk om te schieten. Mijn sensitivity is dat veel te laag. Ik kan niet draaien. Jezus, hoe snel zijn mensen dood in deze game? Dat is echt niet normaal. Mijn sensitivity, hoog staat. Ik kan niet eens kijken. Je kunt niet eens op start klikken als je in de game of in de laadscherm zit. Ik probeer te draaien, maar dat duurde zo lang. Sensitivity staat volgens mij echt op mij op 4 of zo. Ik speel altijd op 20 en dan staat hij altijd super laag. En ik vind het wel fijn om te schieten, maar als je wilt draaien ben je zo fucking traag. En dat sukt. Maar tot zo meteen. Nou, onze laatste match is op Ascent met een shitgun. En alsjeblieft... Oh, ik ben zo blij dat hij niet heeft effect. Oh ja, hij wil gelijk glitchen. Hier zit een glitch. Echt, in elke map zit een fucking glitch op deze game. Of het is gewoon heel typisch dat die paar mappen waar ik iedere keer aan denk... Mensen altijd weer proberen te glitchen. Maar even kijken, waar gaan we heen? We hebben een shotgun. Deze map is vrij langwerpig en open. Wat betekent dat je eigenlijk iets van een AR moest hebben. Ik denk dat dat de beste situatie zou zijn, maar dat hebben we niet. Dus daar kunnen we dan ook gewoon niks aan doen. Zo simpel is het. Dus we zullen hier maar gewoon mee moeten werken. What the fuck, stond er deze iemand voor mijn neus? Oké, dat was ook een beetje onverwacht. Oh, daar loopt een enemy verder. Ik denk dat ik meer in deze gangen moet blijven. De afstand kort moet houden. Want als ik gewoon hitmouse krijg, dat schiet niet op. Vooral omdat ik denk toch niet heel veel ammo heeft. En sowieso krijg ik daar een kill mee. Dat weet ik zeker. Daar ook nog een. Die cricket planken. Ik weet niet of je dat kent, cricket, maar dat zijn van die planken. En dan moet je maar eens kijken. Als je daar een kill krijgt in de feed, dan ziet het er precies hetzelfde uit.
Ja, dit is niet echt ideaal. Dit is weer zo'n spot. Heb je echt een AR nodig. Dus dat gaan we niet doen. We gaan even hier weg. Waar gaan we heen? Ik hoor iemand schieten met zo'n bal. Oh, wacht. Ik kan kill. Ah, fuck. Ik hoor dat ding afgaan. En dat was hij. Oh, nee. Enemy. Snel. Heeft hij mij gezien? Die was... Oh, dat was een friendly. Fuck. Ik wist dat er een enemy in de buurt was. Ik had gehoopt dat er een enemy was. Nope. Oké, okay, teammate. Jij gaat dood. Het gebeurt. Oh, dat is zo typisch. Ik denk, hij gaat dood en ik krijg de kill. En precies als ik het zeg, gebeurt het. Dat is echt, dat is karma. Dat is fucking karma, voor hem dan. Waar gaan we heen? Waar gaan we heen? We gaan eens even deze kant van de map kijken. Misschien is hij gezelliger. Het lijkt op dat hij sowieso een stuk gezelliger is. Dat iemand zou springen op de kaart. Ik probeer constant op de kaart te kijken. Want dan zie je natuurlijk, als mensen springen, dan zie je die cirkel. En dat is eigenlijk gewoon een super tip. Ah, for fuck's sake. Dan weet je eigenlijk al een beetje waar de enemies zijn. Oké, dan ga ik proberen. Dan gaat fout. Assist, goddammit. Ik wil de meeste kills hebben. We zijn nu tweede met 5 kills. Of met 3 kills. Degene die eerste staat heeft 5 kills. Dus dan moeten we wel even verbreken. Ik weet dat de enemy is, maar ik heb geen afstand met dit ding. Hoeveel kills heeft hij in totaal? 6. Dat is fucking weinig, man. Vooral omdat je echt gewoon. Ja, van dichtbij is hij goed. Oké, ik moet niet klaren, maar je moet op afstand al gelijk een twee keer schieten. En dat is logisch. Dit is een shotgun. Die zijn goed van dichtbij, maar fuck it. Ik wil gewoon een ding die van alle afstanden goed is, net als die KSG. Ik weet niet of je het kent, die KSG en Black Ops 2 ding was echt ziek. Op afstand was hij beter dan van dichtbij en ziet hem hè. Glitchy bitchy. Oh. Oké, okay, daar hadden we. Ik heb tijd. Ik dacht iemand in mijn rug stond. Ik wou hem afschieten, hij zit nou te glitchy. Hij valt dood. Nou, daar heb je veel mee opgeschoten. Er zit helemaal niemand van ons, dat is het mooiste. Waarschijnlijk denk ik dat iemand van ons daar boven de glitch is, maar niemand van ons doet dat. Ik moet die weg. Snel! Ik ga... Oh, laat maar. Ik wil zeggen, ik ga naar rechts naar mijn teammates. Maar daar gaat ook niet op. Want mijn teammates zijn allemaal rechts dood. For fuck's sake. Oké, ik verwacht als daar ook van die kan komen. Zo... Oh, teammate links is dood. Oké, dan pak. Oh shit, hoe heb ik het overleefd? De teammate had een triple kill! Die vent is een lifesaver. Oh, nevermind. Hij is dood. Weg hier. Ik wil naar mijn teammates toe, dat is het enige wat ik kan doen. Oh shit, dit gaat niet goed, dit gaat niet goed, dit gaat niet goed. Oké, okay, ik moet weg. In mijn rug. Ik kan niet voor. Waar zijn mijn teammates? Ik moet naar mijn vrienden toe. Dat is zo mogelijk. Dan kom je van achter kijken. Oké, okay, fuck it, we zijn dood. De laatste persoon. Swap. Geesman. Oké, okay, hij zit hier ergens. Dit moet een easy kill zijn. Easy kill voor de win, nee, nee. Maar hij is al weggeblufft, zei hij. Hij is niet weggeblufft. Oké, okay. Laatste kill is gemaakt. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond. In fact, het is lang geleden dat ik Call of Duty heb gespeeld. Misschien kan ik zelfs prestige. Ik ga heel even kijken. Ik denk het niet. Je kunt trouwens bij hem abonneren, kijk maar. Hij heeft een subscribe dingetje. Super Shooter 345. Eigenlijk heb ik nou de neiging om te kijken, maar fuck it. In ieder geval, ik hoop dat je deze video leuk vond. Als je het leuk vond, laat een like achter. Ik heb sowieso nog een... Supply crate, of hoe heet je ding? Supply drop. Dus die gaan we even nog openmaken. Prestige kan ik denk ik net niet. Nope, ik kan niet prestige. Gaan we even kijken wat hierin zit. En ik ben heel erg benieuwd. Hopelijk het is goed, want ze hadden heel veel dingen toegevoegd. Sinds de laatste keer dat ik dit gespeeld heb. Dus, oké. Okay. Dan hoef ik dus ook nooit meer te doen. Ik hoop dat je video leuk vond. Laat een like achter. Abonneer voor meer. En tot de volgende keer weer. Houden we.